Your name is? My name is Lucky Noble. Lucky, can you sing for me the South African anthem? Bemeta. Yeah. Can sing it. Because it's together, Morana Bologan Fasala, no pretty setting girl, Marseille. Possible Moga. What is this? Eh? What is this? The nation of famous. It's upcoming night for the 102 19 1 partner together with Jesse Praat. Kijk, was is hier content te doen en welkom voor de show. Right, ons vandaag hier samen met Zainil. Samen met Zainil zegt, wat lang Moses? Hoe lang was Moses? Hoe lang? Ik weet niet, wat, ja maar hoe lang was Moses? Ayo, bayad. Go, yakas ma. Kamay kasalo so vandaag. Nee, iedere reis is goed. Okay, zo lang sila pa. Zolang ze zijn paal is. Vandaag is ons hier samen met de Jesse G Show. Je is vandaag hier samen met Kiwan Snijman. Oké, vandaag is ons samen met... Oh, dat waar beseffen die moeilijkheid. Jelle G man, Jelle een siglo. Oké. Hoe lang was Moses? Hoe lang was hij? Hij was heel lang, hij was maar man. Oké. Nog een vraag voor jou. Als jij een motie ziet, ze is lekker gebouwd uitgevat en alles en die dans en die kras slaat af en die kras slaat weer aan. En je ziet ze net één onder de bad maken. Maar hij was heel leuk, Jay is dan Jay die. Right, ons vandaag hier samen met... Nee, mijn naam is... Ja. Nee, pas op. Ik is juffrouw Jansen. Samen met juffrouw Jansen. Juffrouw Jansen, ik vraag ik jou, zeg mij, hoe lang was Moses? Dat is de eerste vraag wat ik wil vragen. Mozes van de Bijbel. Innere Moses. Want je vroeg aan denken. 1,5 weggebleven. Oké, 1,5 zo. Plein, ik zou ook een kaart vliegen. Hij kreeg een bloemfontein. Waar begraven die survivors? Als hij waarheid in Bloemfontein. Ja, Johannesburg een kaart toe vliegen. En hij kreeg een bloemfontein. Waar begraven die survivors? Ze komen ook Bloemfontein. Een bloemfontein. Zij kan ons een kaart toe. Je moet voorbij Bloemfontein kaart toe gaan. Maar je kan die survivors begraven niet. Dat is waar die vrouw sinds zij is nou niet nonsens nou. Ja, man. Zeg of ik wil maak sparen, man. Ik wil niet, ik wil die plek goed. Oké, ik wil gewoon vragen. Your name is? My name is Lucky Noble. Lucky, can you sing for me the South African anthem? Bemeta. Ja. Can sing it. Because it's together, Morana Bologan Fasala, no pretty setting girl, Marseille. Possible Moga. What is this? Eh? What is this? The nation of famous. I don't understand now. That national anthem van South Africa. Is the anthem of South Africa? Yeah, the Constitution. Oh, Lesotho. Yeah. Oh, salam. Malekom. Salam, Lesotho. Lesotho in de building. Vandaag bij die Jesse G Show samen met... Jason? Oké, Jason, kan je van mij zeggen... Jason die dansen, hè? Hij is een sexy motie uitgevat en alles. En die kras laat af en die kras laat weer aan en die zien ze net één onder de bad maken. Jong, alleen kijk zien toe jong. Yeah, fuck. Ook ik heb nog een vraag voor jou. Hoe lang was Moses? Moses van die Bijbel. Ja, hij was lang maar, heel lang was hij. Oké, we zetten. Samen met? Abdul Ali. Oh, die samen Voor de tweede keer. Ja, voor de tweede keer samen met Abdul Ali. Abdul, ik heb hier voor jou aan de vraag. Zeg over mij, sorry. Zeg over mij, als een vliegtuig Joburg uit Kaap te vliegen en krijg een bloemfontein. Zeg over mij, waar begraven die survivors? Een Joburg mooi. En dat was, gaan we daar verkopen. Ik zeg, hulle begraven die survivors in Joburg. Ja, je kunt klappen. Gaan we daar gewoon in de kaap gaan. Ik heb geen brand, man. Ja, zo, kan je dan. Een paar van hen gaan in de kaap begraven worden. En een paar van hen Joburg. Misschien komen we voor vakantie Kaap doen. Zodat we komen. En lager hebben geland, gaat die mensen waarschijnlijk wel halen.
Oh. Nee, So, je zit die survivors gaan begraven daar. Iemand natuurlijk. nee, die survivors. En nog. 911. Nee, He needs some milk. ik vraag me die survivors. Waar die survivors begraven gaan? Oh, dit was wat we gaan doen. Maar dan kan niet begraven gaan. Die Ik ben helemaal survivors. nou, man. Sam, wat ik weet. En dan komt er met Afrikaan, dan voer ik dan. Ja. Kijk, de oorzaak hier vandaag samen met Aniska. Aniska zei van mij, hoe lang was Mozes? Nee, ik weet Enige vraag wat je kent. niet. Nee, ik weet moest. Weet je hoe lang je was? Oké. Zei van mij, als een vliegtuig van Joburg af tot Kaap toen naar vliegt. En hij kreeg in Bloemfontein, waar begraven die survivors? Als hij wat van Cape Town naar Joburg. Ja, en hij kreeg in Bloemfontein. Waar begraven die survivors? Maar dan begraven we niet meer survivors. Salam. Zeg van mij, nee. Als je in de dansen stapt, nee. Je stapt in de dansen. Je ziet een lekker ookje, man. Ookje is gevaarlijk. In de rest laat die kracht af. In de rest laat die kracht weer aan. Toen je zo ziet, hij niet in onderloop. Zou je hem vatten of niet? Net één onderloop. Allemaal net één onderloop. Salam. Dank je wel. Wat is dat? Aniska. Aniska is gevaarlijk. Vandaag hier samen met Royes van Barbarians. Salam. En Paulak van die Babas. Oké, sta nou oh. Ik heb 2 vragen voor jullie, man. Zeg van mij, hoe lang was Mozes? Ik kan niet tellen. Ja, man. Ik heb geen tellen, maar is de Bijbel geschreven hoe lang wat is. Je kan niet batten, man. Hou praat met jullie Mozes zo. Oké, je denkt vooral. Zeg van mij, hè. Als een vliegtuig van Joburg af Kaap toe vliegt, hè. En hij kreeg een Bloemfontein. Daar begraven alle die survivors. Waar begraven He needs some milk. Right. Ons vandaag hier samen met Geraldine. samen met Geraldine. Geraldine zei van mij, hoe lang was Mozes? Hoe lang? Hoe lang was Mozes? Ik weet het. Weet je hoe lang was Mozes? Iedereen antwoord. 2 jaar. Mozes was 2 jaar. He needs Mozes some milk. was tot wanneer hij schoon is. Van je nou? Goed man, hier zo, die man heeft de boodschap hier willen. Van waar jullie? Bonneville. Als je liever Bonneville. Ja. Als je even Bonneville, jullie liever hadden. Onze lieve Bonneville. Like you got me, taste the feelings this way.